Maar weet je, weer het kermis, dat is echt de gekste. Tof dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Kermis de Gekste. Vandaag zijn we er weer voor jullie met de gekke sfeerimpressies en natuurlijk de kermisquiz. Dus blijf kijken en we beginnen vandaag met Opstap. Martijn, gaat dit beter denk je met de camera dan in de turbopoliep? Ik denk het wel. Maar we zullen zien of we dadelijk met de hele camera eruit gaan. Gaan we dan? Ja! Yes! Denk lekker. Martijn, alles goed? Ja. Yo! Hou je vast, jongen! Hou steady! We hebben hem! Martijn, leef je nog? Ja. Wil dit grijpen een beetje lukken? Ja, lukt niet. Kijk eens. Kleine troostprijs. Dank je wel. Waarom is de keuze gevallen op Horst? Door deze jongen. Mexicano hebben ze niet. Was je anders Mexicano geworden? Ja. Waarom Horst? Nou, omdat ik daar echt ontzettend van hou. In alle opzichten. Maakt jullie oliebollen zo bijzonder? Ja, wat moet ik daar op antwoorden? Ja, de goede bakker en de goede ingrediënten, hè? Ja, die smaakt prima. Ik zit helemaal onder de poedersuiker. Heb je die nu al op? Ik heb honger. Hallo. Goedemorgen. Ja, elk begin is moeilijk. Vandaag is de maandag. 11 uur, wij gaan eens kijken wat er al te doen is. En hoe smaakt het bier al zo vroeg op de morgen? Niet. Smaakt helemaal niet. Kijk, dat kun je dan, hè. Dus, Moet ik Nederlands kaal of plat? Oh, ik heb mijn mond nog vol. Gisteravond ook goed gefeest. Tot vannacht. Ja, dat kun je niet zien naar mij, hè. Kun je in ieder geval niet zien. Ik heb een hele goede conditie wat dat betreft. 12 uur en door bij Jonas. Alleen mijn fiets kwijt. Wil je even oproepen waar je fiets is? Gisteren ben ik mijn fiets verloren. Ja, jong, blond hoor. Twee wielen, ketting. Heb je wel vaker van zulke maandagen? Ja, vurig hoor nog, of joh de vuur, hè. We gaan zo verder met Op Stap deel 2. Maar eerst het antwoord op de quizvraag van de vorige aflevering. De vraag van de vorige aflevering was: hoe gaat deze muis? Het goede antwoord hierop was B, 20 meter. Als jij de winnaar bent van de kermisquiz van onze vorige aflevering, dan verschijnt je naam nu onder in beeld. Blijf kijken, want straks zijn we weer met een nieuwe kermisquiz voor jou en maak jij weer kans op de gekke prijzen. Hoe draaien de zaken op de kermis? Heel goed, ja. Hela, hela, hola, hela, ho. Ja, wij bleven op de kop hangen, dus ik ging zo hard. Je bleef beter op de kop hangen, toen ging je naar beneden en toen weg. We zitten weer in de rups die net is geopend. Ja, we zijn bij het anker voor Roze Maandag. En er is steeds een relatie. Eén met mijn vrouw is er iets van. Mijn hoofd zou niet weten, maar hij is goed. En ik vind het een knappe kerel. En ik ga door gebukt, jongen. Ik wil een goede zone aan iedereen, hè. Hoe is Roze Maandag? Ja, fantastisch! Hoe is Roze Maandag? Ja, te gek. Elk jaar te gek. Ja, ik ben er pas net. Ik heb net de kermisprijzen uitgereikt, hè. En de kermisprijzen, die zijn heel belangrijk. Mooi, toch? Alsjeblieft. Dus ik ben pas na de kermisprijzen gewoon hier naartoe gegaan. Hartstikke knoelbloop! Hoe is Kermis Maandag? Wauw! Ja, jij bent toch wel het meest roze van vandaag, hè? Dat denk ik ook. Heel erg gezellig. Het is echt heel leuk. Weer te gek! Ja.
Heel de familie erbij zo te zien? Ja, iedereen is erbij. Vriendinnen van me zijn er ook. Dus, Ik zit echt klaar voor een keigoed interview. Wat is de vraag? Mijn vrouw lijkt op Nicolette van Dam. Dat is correct, dat is waar. Mijn vrouw is ouder dan Nicolette van Dam. Ik denk dat we moeten zeggen dat Nicolette van Dam lijkt op mijn vrouw. Ja, ze lijken wij, of niet? Ja, camera om. Ja, ik heb Nicolette van Dam. Ja? Superleuk interview. We hebben gelachen. Hé, hey, dankjewel. Ja, ben ik weer. Serieus, kijk nu je vraag ook. Ja, diep dank. Nagedacht over na. Tot morgen weer. En door met de kermisquiz. De prijs van deze kermisquiz wordt mede mogelijk gemaakt door de Oude Schut. De quizvraag van deze aflevering is: gaat het mij lukken om hier bij de schietkraam op de markt een foto te schieten? Ja of nee? Laat je antwoord en je naam hieronder achter in de reacties. En wie weet ben jij de winnaar van onze volgende aflevering. Tof dat je keek en tot de volgende! I live my day as if it was the last. Live my day as if it was no past. Doing it all night. All